Met kneppels en wetterkanon regen de politie een grote groep Friezen van het Ljouwerder Zeiland aan. Op vreed 16 november 1951. Toch wordt deze kneppelvreed net zien als een treurige dag, maar als een belangrijke terugbraak in de strijd om gelijke rechten voor het Friesk. In die tijd werd de status van de Frieske taal nog slim ondergeschikt aan het Nederlands. Bij officiële instanties, zoals bij de oorlog, politie of rechtbank, mocht het Friesk net sprutsen worden. En op 4 wordt de meeste squallen wie het Nederlands de enige taal die het leerd wordt. Dit zinnige een soort meisje net. En ze maken haar om het voor de rechtertaal sterk voor haar eigen taal. Het dieptepunt in deze strijd, kneppelvreed, wie tegelijk het hichtepunt. Van nu aan wordt de positie van het Friesk volle beter regelen. De taal van het gezag is in Friesland al zo'n eeuwen het Nederlands. De trouwambtenaar, de rechter, de onderwijzer, de dominee. Alle praten en schreeuwen ze Nederlands. Alleen in de culturele wereld wordt er zo het nooit Fries ompeeld. En zelfs in haar eigen huis praten 4 de meeste mensen Friesk. Vooral na de Tweede Wereldoorlog werden de Friesen haar bewust van deze nieuwe situatie. Dat ze haar eigen taal net broeken kennen bij officiële instanties. Tijdens en na de oorlog neemt het gevoel van wij Friesen maaien waar, dat neemt taal. De Friesen willen haar zelfs nou net langer meer ondergeschikt maken. De Frieske beweging, een groep mensen die haar sterk maakt van taal en cultuur, krijgt heel iets meer aanhang. Een protte mensen binnen lid van verenigings die het bij de Frieske beweging jaren. In 1948 zijn er 2 melkboeren die de namen van haar keep waar in de Frieske taal opschreeuwen. Dat mag net van de rechter. En slimmer nog, de rechter steekt de man de gek om. Als 3 jaar later diezelfde rechter een veedokter verbiedt om in de rechtbank Friesk te praten, is voor 2 journalisten de maat vol. Verder Schuurder schreeuwt in de Heerenveense Courier een vlammend artikeltje in de rechter. En in het Bolzwarts Nieuwsblad doet Tjebbe de Jong hetzelfde. Beide mannen moeten nou ook voor de rechter verschijnen, wegens belediging van de rechterlijke macht. Tijdens de rechtszaak komt een groep mensen bij elkaar op het Zeiland. Het binnen vooral collega-journalisten, schreeuwers, studenten en mensen van de Frieske beweging. Maar al gauw komen er een soort boeren en oorvolk bij. Het is ommers vreed. Veemerk op het Zeiland. Verder Schuurder en Tjebbe de Jong krijgen geen zware straffen. Maar de politie die schrikt van de grote klieder volk op het plan. En besluit haar met wetterkanon en kneppel voor te jagen. Er vallen geen slachtoffers, maar de lilkes om dit optreden is groot. Kneppelvreed maakt het er zo het Friesen duidelijk dat ze net eerlijk behandeld worden. Er worden protestbijeenkomsten gehouden. Bij gewoon politiemannen worden de ruten ingooid. En zelfs doemnies beginnen te preken over kneppelvreed. Ook in de landelijke kranten wordt er omdenken om jong. En zo kringt bij de regering het besef terug dat de Friesen haar sterk maatje willen voor haar taal. Den Haag stuurt voortdurend 3 ministers naar Friesland om te praten. 3 ministers. Dat in een nieuwe jaren veel. Binnen een paar jaar in 1955 en 1956 komen er nieuwe wetten over de positie van de Frieske taal. Friesk wordt een echt vak op school. Zelfs in de rechtszeel moet er nog Friesk sprutsen worden. En nog wel later wordt het Friesk officieel de Tweede Rijkstaal.